is er nou weer uit? Titus trompet zit bij de tafel. Hij had een grut stuk papier en een doos met viltstiften. Titus maakt het roentjes met vlagjes en roentjes zonder vlagjes. Het hele papier zit haast vol. De roentjes douchen op een del. Titus had muzieknoten tekenen. En al die muzieknoten binnen elkaar een veske. Zo. De laatste noot nog even verrooien en dan is het veske klaar. Ja. Wacht je, ik speel het op de trompet. Mooi, heel mooi. De orenbisten van de bistenboord vinden het vestek een prachtig veske. Ja. Professor Snoort maakt het slingers. Hij plakt al je kleurde roentjes onder elkaar. Rode, gele, blauwe, groene. De slinger wordt heel lang. Het is een verrassing van Titus trompet. Die had mooi zijn jitje. Pieter Patat bakt een taart voor hem. En net een gewone taart. Nee, de taart liek het op een harmonica. De professor is kleer met plakken. Maar, wat jaren de lange knieën eeren daar? Muziek? Fleurige trompetmuziek. Het komt uit de muziekkamer van Titus. Oh, wat spelen Titus mooi. Oh, dat veske is nice. Dat had ik nog nooit gehad. De professor stapt heel stil de kamer van Titus in. Titus had neer in de gaten. Hij speelt maar de egen dicht. Nieuwsgierig bezucht de professor het stuk papier met de zwarte roentjes. Zou het Titus dat spelen? De muziek houdt op. Titus docht de egen iepen. Oh, professor, binnen jou dat? Ja. Ik had een veske maken van morgen en van mijn Jiddisfeest. Oh, ja, Het is een veske op de doos. Oh, ja. Wacht je maar, dan zong ik het een keer voor. Hip, hop, kom maar op. Hip, hop, op de kop. Hip, hop, kom maar op. Hip, hop, op de kop. Oh, mooi, mooi. Oh, applaus. Ja. Dat wie het eerste stukje dan maar. Hier komt het tweede. Hip, hop, hondenslop. Hip, hop, even stop. Hip, hop, hondenslop. Hip, hop, even stop. Nou, hoe vind je het? Oh, heel mooi, Titus. Oh, het is een beetje... oors, hè? Ja, dat is het. Hè? Moeten we daar maar echt op doen, Titus? De professor krijgt het een beetje benauwd. Hij, de knapste professor van heel Friesland, Ja. had een geheim. En dat geheim is... Hij kan net douchen. Zijn pootjes gaan altijd de verkeerde kant uit. En de orenbisten van de bistenboord maaien hem mooi net uitlaatje. Zullen Titus vertellen dat er net douchen kan? Misschien hoe ze dan net zat te springen en te hippen. Te let. Titus pakt hem bij de eren en zei... Kom op, professor, ik zit het je wel leren. In, te water, rijden. Hip, hop, kom maar op. Eerst de pootjes naar de ene kant en dan naar de oren. Ja, nog een keer. Ja. Ja, het gaat prachtig. Nou, en nou de kop. Doe maar. Hip, hop, de kop. De kop. De kop, nog een keer. Professor Snoort zwaait de beide kniepoorten achterover. En dan klapt het in de tafel om. De trompet van Titus ploft op een harmonica. Die begint van schrik vals te spelen. Lokkig, de professor had neer te stikken. Hij kan de pootjes nog heen en weer bewegen. Nou, just het wat, Titus. Ik kan het douchen. En morgen dan steen ik vanaf vanzelfs. Een vetje fietsen laat het mij vast.
gaat een beetje te wild, professor. Nou, kom, dan doen we nog het laatste stukje. Dat is hartstikke makkelijk. Nou. Zou de professor het donsje wel leren kennen? Ik ben benijd. Mooi maar gauw zien.